Start up our engines and leave for Berlin. Get back to you later on during the descent with some more information about the very nice weather we have in Berlin today, and I wish you a nice flight. Thank you very much. Oh, die jaagt ook nog leuk. Og det hedder der sådan en lakseant, og det er en Skandinavien. Mr. Blue. Ja. Zie goed, ja. Ik hoop niet dat er een lakseant is. Ik hoop niet dat er een lakseant. Maar wat, daar gaan we spelen. Oh. Dat is echt wel aan het spelen. Hij zit net maar net met een goede vleugje geweest. Hij zit dat... Nee? Zijn ook oude. Ja? Nou, dat is hij niet goed zien, want Thomas komt altijd dat meestal.